Wij zijn vandaag hier met de heer Asabino. Hij is DNA-lid namens de BEP. We hebben laatst gehouden begrotingsbehandeling mogen vernemen dat het binnenland 1000 tablets was geschonken namens Telesuur, China naar Telesuur. En dat die tablets inmiddels anders zijn besteed. Wat kunt u ons hierover vertellen? Dus klopt, het was ook voor mij een verrassing, zou je kunnen zeggen, in negatieve zin. Want we hebben het nieuws had ons al eerder bereikt dat ten tijde van het vorige bewind China Suriname 1000 laptops had geschonken. En de vorige regering had het besluit genomen om die laptops aan, laten we zeggen, een schoolkanden in het binnenland te doen toekomen. En eigenlijk er is een adagium dat zegt dat regeren continuïteit van beleid en betekent dan wel inhoud. Maar wat we gezien hebben, en die informatie is in het kader van de laatste begrotingsbehandeling door de huidige minister van Onderwijs met het parlement gedeeld, welke erop neerkomt dat de huidige regering, met name deze nieuwe First Lady, 800 van die 1000 laptops toch, niet heeft toegewezen aan scholen, dan wel schoolgaande in het binnenland. Maar dan van die 1000 slechts 200 is gegeven aan de minister van Onderwijs, die op haar beurt die 200 zal delen met scholen in het binnenland. En eerlijk gezegd, wij vinden het een heel lastige ontwikkeling en situatie. Ten meer daar we met z'n allen weten dat het binnenland een leerachterstand heeft. We leven vandaag in een digitale wereld, dus die 1000 laptops zouden heel goed besteed kunnen worden ten behoeve van schoolgaande in het binnenland, om die achterstand enigszins in te lopen. De president is ook aan het woord gekomen en die heeft aangegeven dat iedereen die vindt dat hij of zij dan wel een school een laptop nodig heeft, dat die zulks kan aanvragen. Maar als er meer dan 800 scholen of meer dan 800 leerlingen zijn in Suriname, of 800 leerkrachten, de spoeling is dun. Dus we hebben een beroep gedaan op de vicepresident om te interveneren, om zijn invloed aan te wenden, zodanig dat er in deze case zaken worden genormaliseerd. In die zin dat die 800 laptops hun oorspronkelijke bestemming weer krijgen. Die 1000 laptops hadden allemaal al een bestemming. Er is zelf een lijst met scholen, dan wel regio's, waar die laptops ingezet zouden worden. En nu moeten we een situatie meemaken, een nieuwe ontwikkeling, waarbij zaken zijn teruggedraaid en die laptops, mogelijkerwijs die 800 laptops, een andere bestemming zullen krijgen. En dat keuren we af. Wij vinden dat dit niet goed is. En wat ik al eerder aangaf, wij hebben ons punt gemaakt in het parlement en aangegeven. Iedereen weet dat wanneer we praten over kwaliteitsvol onderwijs, dat het binnenland vergeleken met Paramaribo en de kustvlakte een duidelijke achterstand heeft. Hoe staat het met de start van het onderwijs? Straks zijn de examen voor de deur voor bepaalde scholen. Hoe is het met het binnenland? Wat kunt u ons daarover vertellen over de start van het onderwijs in het binnenland? Dus we moeten eerlijk zijn. We hebben 2019, als ik mij niet vergis, of 2020, hebben we een situatie van COVID gehad. En die scholen in het binnenland hebben hun deuren langer en absoluut en relatief gesloten gehouden
dan in Paramaribo en in de kustvlakte. U moet weten, het afgelopen schooljaar gemiddeld 2,5 maanden effectief hebben de kinderen in het binnenland onderwijs genoten. Nu horen wij van de minister van Onderwijs dat die leerkrachten op basis van wat aan les is gegeven, op basis daarvan moeten ze vaststellen en voorstellen doen in hoeverre een leerling met goed gevolg het schooljaar heeft afgerond of niet. Maar als er onvoldoende informatie is, om die beoordeling te doen, vraag ik me in hemelsnaam af hoe die leerkrachten dat zullen gaan doen. Die schooldeuren. Hier in Paramaribo hebben we een situatie waarbij die kinderen afstandonderwijs krijgen. Zij het niet in alle gevallen online onderwijs, maar afstandonderwijs vindt plaats hier in Paramaribo en omstreken, in de kustvlakte. Maar in het binnenland is dat totaal niet het geval. Dus ook voor ons is dat een raadsel hoe zulks in de praktijk aan toe zal gaan in het binnenland. Dus we kijken uit. Wat we wel moeten zeggen is dat de leerachterstand ook als gevolg van corona in het binnenland groter en nogmaals groter is gaan worden. Dus waar we gedacht hadden dat er een plan zou worden gepresenteerd om die achterstand in te lopen, waar extra geïnvesteerd zou worden op het gebied van onderwijs, dan denk ik aan leerkrachten, aan renovatie van scholen, aan in orde maken van sanitaire faciliteiten, aan laten we zeggen, in het leven roepen van oudercommissie, want die zou ook een heel belangrijke bijdrage leveren om de achterstand in te lopen. Heeft de minister aangegeven dat alles is beschroot, maar hij heeft niet aangegeven dat er budget beschikbaar is om al deze zaken, al deze gaten successievelijk te dikten. Want ik kan me best wel voorstellen dat je niet in 1 jaar, er zijn geen achterstanden die alleen als gevolg van een COVID-19 is ontstaan. Maar we hebben het plan, geïntegreerd plan, want je kan geen plannen die los van elkaar zijn presenteren. Het moet een geïntegreerd plan zijn, met duidelijke meetbare indicatoren, met een duidelijke roadmap. En nog belangrijker, het budget moet beschikbaar zijn. Want als dat niet het geval is, is het water naar zee dragen.